Middelburg. Dat is zo'n plekje in Zeeland waar de tijd net even anders lijkt te tikken, weet je? Nou, zal ik je eens meenemen op een klein avontuur door deze stad. Eerst even wat achtergrond, want het lijkt misschien zo'n rustig stadje. Maar Middelburg heeft een geschiedenis die net zo rijk is als een goed gevulde Zeeuwse bolus. Laten we beginnen bij de oorsprong. Middelburg ontstond ergens in de 9e eeuw als een middeleeuws fort. Die naam, hè, die komt van middelste burcht. Waarschijnlijk omdat het de middelste vesting was tussen Vlissingen en Sauburg. Door de jaren heen groeide het uit tot een belangrijke handelsstad. En tijdens de Gouden Eeuw. Nou, toen was Middelburg het centrum van de VOC in Zeeland. Dat was meer een tijd. Maar ik wil jullie niet vermoeien met alleen maar geschiedenis en feiten. Wat Middelburg nu echt uniek maakt, is de sfeer. Je voelt het als je door de kronkelende straatjes loopt, langs die oude geveltjes en over de markt, waar de Middelburgers hun dagelijkse boodschappen doen. Er hangt daar een soort gezelligheid die je niet snel vergeet. En dan, als je zo door die stad banjert, sta je plots voor die machtige abdij. Ja, die is niet te missen. In de abdij vinden we de Lange John, die store toren die je al van verre ziet staan. Als je de moed hebt, kun je die beklimmen. En geloof me, die 270 treden zijn het waard. Want boven krijg je een uitzicht over de stad waar je u tegen zegt. Fietsen en wandelen, daar zijn de Zeeuwen ook niet vies van. De omgeving van Middelburg is bezaaid met fietspaden die je langs de kust, door dorpjes en over dijken voeren. En dan die lucht, die is daar zo zalig zild. Je kunt uren rond fietsen zonder je ook maar een moment te vervelen. En dan, na zo'n heerlijke dag, kun je neerploffen op een terrasje op de markt en genieten van een Zeeuws biertje of een bordje verse mosselen. Terwijl je daar zit, kijk je om je heen en zie je de mensen. Middelburgers zijn trots op hun stad. Ze delen graag hun verhalen en voor je het weet, heb je er een handvol vrienden bij. Maar het is niet alleen roze geur en manneschijn. In Middelburg, nee. Zoals elke stad heeft het zijn ups en downs. De stad heeft bijvoorbeeld flink geleden onder het bombardement in de Tweede Wereldoorlog. Veel historische gebouwen gingen verloren. Maar de wederopbouw heeft de stad ook nieuwe energie gegeven. Als je uiteindelijk, na zo'n dag vol indrukken, de stad weer verlaat, neem je meer mee dan alleen een paar foto's. Middelburg raakt je met haar charme en authenticiteit. Het is een stad die leeft. Die ademt en waar elk steegje, elk pleintje een eigen verhaal te vertellen heeft. En geloof me, het is een verhaal dat je nog lang bij zal blijven. In het centrum tref je kunstgalerijen, boutiquejes en bruisende cafés aan. Waar je kunt genieten van de Nederlandse gastvrijheid en misschien wel een lokaal biertje proeven. Utrecht is ook de thuisbasis van een van de oudste universiteiten van Nederland. Opgericht in 1636. De universiteit brengt een levendige academische sfeer met zich mee en geeft de stad een jeugdige energie. De grachten van Utrecht, zoals de Oude Gracht, bieden de mogelijkheid voor ontspannende wandelingen langs het water, waar talloze cafés en restaurants zich op de begane grond van de historische werven bevinden. Hier kun je genieten van een maaltijd met uitzicht op het kabbelende water en de voorbijvarende boten. Maar Utrecht heeft ook zijn schaduwzijde. De stad was getuige van de donkere dagen van de Tweede Wereldoorlog, waarbij bezetting en verzet de bevolking tekenden. De historische herinneringen aan die tijd blijven bewaard in monumenten en musea, zoals het Nationaal Monument Kamp Amersfoort, niet ver van de stad. Terwijl je door de straten van Utrecht dwaalt, ontdek je een stad die bruist van leven, geschiedenis en cultuur. De stad nodigt je uit om jezelf te verliezen in de smalle steegjes en open pleinen waar elke hoek een nieuw verhaal te vertellen heeft. Of je nu op zoek bent naar historische diepgang, culturele verrijking of gewoon een gezellige avond in een café, Utrecht heeft het allemaal. Het is een stad die blijft boeien en verrassen, waar het heden en verleden elkaar ontmoeten in een perfecte harmonie.